Dit wie een wat hoog, het voormalige koetshuis. En ja, het hagel lag vol met rommel, we die inderdaad niks mooi en we neder gewoon onderhoud daar. En nou, toen begonnen we te progresseren. Ken ik wat warmer dat hagel, want we kennen het wel ook hebben, maar had het, dan werd het rommelhoutje in, dan had het met volle nut. Dus nou, toen kwamen we op dit idee van nou, een gastenverblower in maatje. En het is wel een toeristische omgeving, dus we zeggen dat moet zitten. Ik zit hier sinds 1 maart zit ik in dit huiskanaal. Want ik werk hier voor de Universiteit Grains. Ik ben medewerker in het grootschalige onderzoek onder crisis hier in Zuidwest-Friesland. Dit landschap is echt bekend om zijn hierbenheid. Je kent hier Hongaarland als je door de maar heen. Je de twerken van Harig kent je en het oer van Span. Het is net groot, maar het is groot genoeg voor mij en in principe ook voor 2 personen. En het had alles wat ik nodig had. Nee, het is absoluut net lieds. Misschien wel wat leeg. Ik ben zelf 2 meter, dus ik stond me nog wel eens hier en daar. Maar voor de rest, nee, dat is, ik vind het wel makkelijk. Maar als je hier van een 3-sterren hotel, dan ben je hier op de verkeerde plek. Wat is de functie van zo'n hok? Nou, mijn paken zien Tilbury, een paak en bebben van Tilbury die stonden erin. En ken je want meestal worden als je dat 2 hele grote hier beslaan waren erin ziet. Echt voor de koets? Ja. Heb je er aardigheid om dat je hem zo'n gastverblijf had? Ja, dat maakt het je beleid wel breder. Je steen wat meer in de maatschappij, het idee. Want alleen de burgerij, dat is wel wat niet zo'n beroep vaak. En nou, je wat meesken en boven dat je hebt wat namens een deurfunctie, want dan heel het weet net hoe het in je land wil met daar gaat. Je hebt vaak mensen die in je woord van, goh, die denken, die zeggen dan echt eerlijk van, goh, dat het zou op een burgerij met daar gaat. Dat zien we net al.